What Aruba is planning and announcing to the world is exactly the type of vision and planning that the entire world needs, and I salute you for what you are doing. Aruba will undoubtedly be one of the frontrunners. And whatever happens, it is the final goal that counts. And every step in that direction is a step forward. By Aruba doing what you're planning to do, if Aruba can do it, the rest of the world can do it. So it really will set the lead for all other Caribbean islands. If Aruba can make this small step to become sustainable, it will be a giant leap for the rest of the world. Eigenlijk kunnen die landen, en zeker Aruba, kunnen een schakelfunctie gaan vervullen tussen 3 continenten. En daar kunnen we enorme economische voordelen mee behalen. Het bruist van energie en het bruist van bedrijvigheid, van ondernemerschap. De ene project na het andere project wordt opgestart. Dus in dat opzicht is het een booming business, zou ik zeggen. We looked for a development where we could connect growth and progress to well-being of our society. And that meant investing in quality of life. 80 projects to be completed over the next 10 years, $1 billion of investment. Eso, amigas y amigos, is strategic investment in your future. We zijn bezig met het veranderen van een mentaliteit om te bouwen van wegen voor auto's naar bouwen voor infrastructuur voor mensen. Eigenlijk is Aruba een soort etalage aan het worden voor de wereld, van wat je in die hele moderne, open, grote wereld allemaal met elkaar kunt opbouwen. Investing in the education of our children. Investing in public spaces. Investing in restoring what we had instead of building new ones. Creating pathways, not to bigger numbers, but creating pathways to well-being of our citizens.